Leuk dat je kijkt. Dan zijn we toe aan een nieuw programma van The Punch. En dat is alles op het gebied van ringsporten. Boksen, MMA en vandaag kickboksen. Het komt hier allemaal voorbij. Aan tafel natuurlijk Melvin Manhoef en onze speciale gast van vandaag, Ibrahim Elbouni. Bosch. Welkom. Hoi. Hoe gaat het met je? Lekker met jou ook. Ben je er klaar voor? Zeker weten. Dat zijn ze eigenlijk allemaal. Hè? We beginnen altijd op die manier en iedereen is helemaal klaar. Scherp als een dolk en klaar om gewoon casualties te maken. Ja, kan niet wachten. Nee? Kan niet wachten, nee. Nee, het zal voor jou ook alweer... 2 jaar geleden. Dat bedoel ik. Veel te lang. Maar het is voor iedereen heel lang geleden. Ja, het is voor iedereen drama. In de coronatijd, dat is voor iedereen, snap je? Dus iedereen heeft gewoon de opstartproblemen. Precies. Ik kan het woord ook niet meer horen, jongens. Ja. Even serieus. Ja, voor de corona was het al een jaar, snap je? Plus de corona erbij is 2 jaar, snap je? Dus ik ben extra gebrand. Extra gebrand. Ja, je mag het in dat opzicht natuurlijk op gaan nemen tegen Marciano Bugwandas. Ja. Ook niet zeg maar iemand die het laat gebeuren. Die ook heel graag voor de winst wil gaan. Wat weet je van hem? Bijna niet. Ik heb 1 partij van hem gezien. Hij lijkt me een beetje, is een jongen, waarschijnlijk een onervaren A-klasser. Dus van die moet je wel oppassen. Heel riskant. Dus, waarom? Waarom is het riskant? Ja, omdat ik weet niet wat hij doet. Of hij van links of van rechts komt, van voor of van achter. Dus we moeten even kijken, dus even aftasten. En daarna gaan we kijken hoe ik hem ga timen. Hoe kan jij deze twee vechters zeg maar zo ontleden, op jouw manier? Ja, dat was zeg ik, die Marciano, die heeft gewoon wel een stoot, maar die zoekt ernaar. En ja, net wat ik zeg, die heeft ook aangegeven hier aan tafel dat hij dus onvoorbereid was. En dat hij nu ook de switch heeft gemaakt naar Clyde Petrus. Dat hij dus in principe wat strakker daar zal staan. Dus dan ga ik daarvan uit dat hij wat completer ook is. En dat hij gewoon wat gaat laten zien natuurlijk. En Ibrahim, iedereen weet natuurlijk dat Ibrahim een hele goede rechtse direct heeft. Ja, dat staat hem bekend. Hij kan het tempo kan hij verlagen. Hij kan exploderen, snap je? Het is een allround vechter. Ik vind het zo mooi als hij er ding in komt. Ja. Zit er altijd een soort traagheid zit er omheen. Zo. Hij doet heel relaxed. Ja, hij komt eens cool. Binnen. Hij komt eerst kijken. Zo. Ja. Hij checkt een beetje wat hij aan het doen is. Ja. Hij komt wel heel relaxed binnen in eerste instantie. Hij heeft een goed oog. Terwijl als ik jou zag, dan is het altijd... Jij zegt, ja, maar iedereen heeft zo zijn eigen... En bij jou is het echt zo van, tranquilo, even eerst kijken, eerst zien. Ja. En dan pas... Ik zie het echt als een wedstrijd, spelletje. Maar gewoon een spelletje. Het is gewoon... Het is leuk, het is mijn hobby. Het is niet zoals de meesten zeggen, war, oorlog of wat dan ook. Nee. Het is gewoon een spelletje. Snap je? Ik ga met die man ga ook gewoon spelen. Dat is wat ik ga doen. Ja. Snap je? En als hij niet wil spelen, dan ga ik wat anders met hem doen. Snap je? Dan wordt het serieus. Ja. Okay. Want als iemand sportief op een leuke manier zo met jou zegt van, hey, luister, we gaan kijken wie de beste is van ons twee. Precies. En als iemand tof gaat doen, dan zeg je dan... Dan trek ik de kabels los. De kabels los. Dat is eigenlijk het mooie. Maar ik vind dus daar... In dat opzicht, hij heeft een heel goed oog, snap je? En het oog, weet je wie zoiets heeft? Ook Badr, die heeft ook een heel goed oog. Dat zijn jongens die gewoon bepaalde dingen op dat moment zien. En wanneer het nodig is, voem, kunnen ze er tussendoor komen. Ja, dat vind ik bijzonder aan Ibrahim. Daarom dus, ik ben heel erg benieuwd. En Clyde, heb ik ook gesproken en die traint natuurlijk met Marciano. Ja. En die zegt, je gaat heel iets anders zien dan... alle laatste keren wat je hebt gezien van hem. Dus ik kan niet wachten. Ik kan ook niet wachten, man. Ja. Nee, vrijdag. Ja, vrijdag, 28 mei. Ik kan niet wachten. Ja, ik heb er echt zin in. Gaan we het zien. Ja. En hoe gaat je voorbereiding nu op dit ogenblik dan? Goed. Ik heb me voorbereid. Ik was voor de Ramadan al een klein beetje bezig. Neem mij eens mee in een normale dagtraining voor jou. Hoe zit het? Je staat op, ontbijten en dan? Ja, ontbijten. De ochtend wakker worden meestal om 1 uur of 8. En dan train ik om 9:30. Meestal met mijn broer doe ik een beetje krachtconditie. Ja. Ga ik naar huis, verstellen, eten, shaken. Denk een 30 minuten slapen. En dan in de avond train ik meestal met mijn trainer. Of met mijn broer nog een keer. Ga ik boksen, kickboksen. Ja, en dan zo hard een beetje meestal. En hoeveel weken van tevoren moet jij voorbereiden voor een gevecht? Het liefst, zeg maar, best scenario? Als ik al zeg maar, een beetje in vorm ben, dan heb ik maar 6 weken nodig. 8 weken, snap je? Dus ik heb me al een beetje, ik was al een beetje gewoon bezig voor de Ramadan. En toen ik in de Ramadan echt hoorde dat ik moest vechten, was ik gewoon doorgaan trainen in de Ramadan. Ja, het heeft me helemaal geholpen in de Ramadan. Ik ben gewoon super fit van geworden. Ja. Ze zeggen wel eens dat minder is, maar... Het deed me gewoon goed. Voor het etenstijd even een uurtje knallen. Ja.
En dan gelijk naar huis eten. Dus ja, waarom niet? Dus je traint, dus je, dan train je zeg maar fasted op een, ja, op een lege maag inderdaad. Precies, ja, maar ik voelde me ook veel scherper, hè, fasted. Ja, hè? Ja. Ja, die onderzoeken zijn daar toch voor, hè? Dat het nog steeds, en in dat opzicht is het natuurlijk wel mooi. En je past je er ook op aan met het ritme. Ja, voor de wedstrijd eet ik ook bijna niet. Ja, maar dat is ook zo. Dan ben je ook super scherp. Ja, dat is ook zo. Ja. Dat is ook zo. Ik 9 van de 10, niemand eet. Dus ja, zelfs als ik aan het lullen ben in de ring, en ik weet dat ik een hele evenement moet doen, eet ik pas na. Zodat ik met een lege maag, want dan is mijn stem ook het beste. Zit ik niet zo volle. Precies. Ja. Als je gaat eten, is je lichaam alleen maar aan het werk. Hij is extra aan het werk dan, snap je? Ja, dat is zeker zo, ja. Je moet een beetje honger hebben, toch? Ja, vroeger, als je ging jagen, dan had je honger. Honger, ja. En dan gingen mensen jagen, dan was je scherp, snap je? En dat is eigenlijk volgens mij het parasympathische systeem of zoiets, maar dat durf ik niet te zeggen hardop. Maar in principe dat gevoel, dat zei Frederik Dokter altijd tegen mij. En ik eet meestal, als ik dan een wedstrijd heb, eet ik zeg maar 4 uur. 5 uurtjes van tevoren kan ik al niet meer eten. Dan ben ik gewoon, dan wil ik gewoon, Ja, dus dat werkt echt op die manier. Ja, blijkbaar. Ja. Ze zeggen wel eens dat mensen best wel agressief worden als ze geen eten krijgen. Toch? Dus is dat bij jou zo? Ja, ik denk het wel, ja. Zeker als je geen McDonald's geeft. Nee, grapje. Zagrijnig wordt je wel, ja. Ja, daarom. Dus het kan werken. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat gaat. Inderdaad. Want het is toch wel redelijk moeilijk als je echt de hele dag niet eet. En nog als je... Keihard traint, je zweet heel veel en dan kan je niet kan drinken. Oh ja, en 2 trainingen op een dag. Ik bedoel, ja, maar als jij weet dat je om 9 uur mag eten, of 9:30 mag eten, ja, dat maakt niet uit. Of een uur traint of 2 maakt niet uit. Ik mag 9 uur eten. Het is gewoon een systeem wat je zegt. Je stelt het gewoon in. Oké, ik mag 9 uur eten, ik train wel 7:30. 8:30 ben ik klaar. Naar huis kun je eten, snap je? Ja. En snap ik. Wat is nu voor jou eigenlijk benieuwd? Hè? Want je vecht niet in heavyweight, maar is dat nou blijvend? Of is dat ook dat je nog... naar de 95 gaat of wat? Ja, het maakt me niet uit. Ik zou naar de 95 willen. Ik zou gewoon zwaargewicht willen blijven. Ik kan hoog of laag kan ik gaan, maar okay. Ik voel me nu goed op dit gewicht. En op welk gewicht zit je nu? Zwaargewicht gewoon. Ik 104, 105. Dat is gewoon goed zo. Dus als ik deze win, tenminste, dan win ik. Daarna wil ik wel voor de titel, zwaargewicht. En dan misschien wel, of andersom, eerst even de 95 kilo titel even pakken, dan ga ik weer een zwaargewicht pakken. Doe maar! Ja, ja, je denkt even deze pakken en dan even 2 titels. Ja, precies. Ja. Je wil eigenlijk wel even... Alle halters meenemen. Ja, het liefst wil ik echt nog een 85, maar dat weet ik niet. Ja, dat is echt het leukste gewicht. Maar dat is echt je doel? 2 wereldtitels even pakken, zou je wel graag willen? Ja, zeker. Om gewoon mensen een beetje te laten zien van EB is back. Ik ben wel terug, ja. In Nederland. Ja, snap ik. Ja. Hey, we gaan het meemaken. Zeker wel. Ja. We wensen je heel veel succes. Ja. We gaan met veel plezier ernaar kijken. Ja. En fijn dat je met veel zelfvertrouwen, al was ik daar niet zo bang voor bij jou, dat zit altijd nog goed. Nee, sommigen moet je juist die kant op duwen, maar hij wil gewoon... Hij heeft zoveel, hij legt het allemaal op tafel, jongen, die zelfvertrouwen. Nee, ja, ik werk ervoor, ik train ervoor. Dus maar kijk, dat is wel de instelling. Anders, dat is wel de instelling, jongens. Kijk, dit is wel wat je moet hebben, snap je? Ja. Dat je komt... En ja, hey, luister, dat wil ik hebben, dat wil ik pakken, dat wil ik pakken. Ja, dat kan ik alleen maar appreciëren natuurlijk. Ja, precies, dus. Als je boodschappen gaat doen en je weet niet wat je moet doen, ja, dan... Nee, dat schiet niet. Je gaat ook niet naar Albert Heijn en weet niet wat je moet halen. De koelkast zit vol bij. Precies. Ja. Alles moet vol raken. Als jij thuis nou zit te kijken en je denkt, potverdik me, ik wil daar graag even bij zijn. Ga je stream halen op boxinginfluencers.com. Dan weet je zeker dat je die partij van Ibi ook gaat zien. En zeker weten. Gaat weer. En niet naar de wc gaan, hè? En niet naar de wc gaan. Ik denk niet dat mensen dat gaan doen. Nee, ik denk dat ze wel even blijven kijken. Ja. Ibi, dankjewel voor je bijdrage. Dankjewel. Melvin, jou ook bedankt. Ja, top. Dit was dan weer een nieuwe aflevering van de Punch. Bedankt voor het kijken en ik zie je graag bij de volgende. Tot dan. Hoi. Yes. Aanstaande vrijdag 28 mei. Boxing Influencers meets WFL. Met spectaculaire partijen. Zoals het veelbesproken gevecht tussen Rarko en Sonny Lorenzo. De ultieme Tampa Battle. Greg versus Daryl. En het gevecht waar velen al maandenlang op zitten te wachten. De clash tussen Hanwei en Joey Craig.
Maar er is meer. In samenwerking met WFL zullen deze avond ook professionele kickboxers het tegen elkaar opnemen in de ring. Waaronder Mark Trijsburg, de comeback van niemand minder dan Ibrahim El Bouni. En het titelgevecht tussen Raymond Bonte en Boy Boy Martin. Dus haal je livestream ticket vandaag nog via boxinginfluencers.com.